Ik heb een poepdagboek bijgehouden omdat ik eigenlijk vind dat het is eigenlijk een beetje een taboe onderwerp. Als grote mensen die praten er niet graag over. Zeggen van nou ik ben aan het eten of ik moet nog eten. Maar het is eigenlijk gewoon de spiegel van je ziel. Of van je lichaam eigenlijk. Dus alles wat je hebt gedaan, wat je hebt ingenomen, gedronken, gegeten, gedaan. Ja, dat zie je terug in je ontlasting. Beleving van ontlasting en wat het is. Hè. Dus je ziet ook de resultaten van heb ik bijvoorbeeld heel heet gegeten of heb ik te weinig bewogen of dergelijke. Ja, dan zie je dat toch weer terug. Dus ja, het is wel noodzaak om daar wat meer bewust mee om te gaan. Dat je gewoon een poepdagboek bijhouden is gewoon, misschien niet elke dag, maar in ieder geval 1 keer in de week. Van dat je gewoon bewust bent van oké, wat doet mijn spijsverteringsorgaan? Hè? Je maag, je darmen, want daar is eigenlijk waar het om draait. Het moet wat meer aandacht hebben, het moet wat meer uit de taboesfeer. Maar ook gewoon van bewust eten. We zijn allemaal bezig met gewoon bewust eten. En daar ligt heel veel oorzaken van kwalen ook in, denk ik. Als je gewoon niet goed eet en je maag en darmen die gaan niet goed functioneren, kan je lichaam zelf ook niet goed functioneren. We hebben met BNL Medical dit onderzoek gedaan omdat wij het belangrijk vinden om meer inzicht te krijgen in de maag-darmproblematiek onder Nederlanders. We zien dat het een heel erg veel voorkomend probleem is en wij vinden het heel belangrijk om daar aandacht voor te vragen en om het onderwerp bespreekbaar te maken. Wat wij echt heel opvallend vonden is dat het daadwerkelijk zo'n heel veel voorkomend probleem is. Het blijkt dat meer dan 3/4 van de Nederlanders in ons onderzoek last had van maag-darmklachten gedurende de tijd van het onderzoek. Meer dan de helft van de mensen heeft echt een probleem specifiek gerelateerd aan stoelgang gehad. Nou, dat is natuurlijk enorm. Ook nog eens 35% last van onregelmatige stoelgang. En het blijkt ook nog eens dat al deze mensen gewoon het ook als een heel belangrijk probleem gedurende de dag ervaren. Dus het heeft ook nog eens heel veel impact op hun dagelijks leven. Nou, en al deze feiten bij elkaar vinden wij al dusdanig veel en belangrijk dat we daar aandacht voor moeten hebben. En dat we moeten laten zien aan anderen dat dit probleem gewoon groot is in Nederland. En dat je daar wat aan kan doen.